Parkstad gaat internationaal met Guido Dietere, want met de concertspecials van de Maestro en de European Pop Orchestra is hij binnenkort te zien op Amerikaanse televisie. We hebben geweldig nieuws. We hebben namelijk net een contract getekend met Public Broadcasting Systems America. Dat is de nationale tv in Amerika. Die hebben 350 tv-stations verdeeld over alle staten. En ja, die gaan onze specials uitzenden in heel Amerika. Het zijn 6 concertspecials, waaronder de laatste editie van Kerkrade. Daar hebben we een hele mooie Pledge Drive special van gemaakt, zoals ze dat noemen voor Amerika. Dus de hoofdspecial. En dan hebben we ook de specials van 2022 Kerkrade. Ook nog het 3-landenpunt wat we ooit hebben opgenomen. Dat is het begin van een hele mooie samenwerking, waar we met de nationale zenders gaan samenwerken op concertgebied. Maar ook dus uitzending van de specials. Ze zien de prachtige markt van Kerkrade, ze zien Parkstad, zien onze muzikanten, onze gastmuzikanten. Ook de traditie die we hebben op de markt van Kerkrade, 24 zijn we er weer. Maar ja, waar ik heel trots op ben, het is keihard werken geweest. En de vice-president, die was heel enthousiast. En die zei, nou, dit gaat het heel goed doen in Amerika. En we zijn er pas geweest. We hebben in januari hebben er 3 shows in Californië gespeeld, als een soort try-out. En daar bleek dus inderdaad dat het aansloeg. Het sloeg in als een bom. En het publiek was mega enthousiast. En ze hebben ons alweer teruggevraagd. Dus in december gaan we weer terugspelen. Ja, we hebben heel vroeger een kleine samenwerking gehad. In 2010, ook met de Amerikaanse tv, was voor 1 aflevering. Was met hetzelfde systeem. Maar toen waren we er eigenlijk zelf nog niet klaar voor qua productie. En is wel de uitzending geweest. Maar nu hebben we heel veel power. Maar we hebben ondertussen dan 21 afleveringen opgenomen. Dus de bedoeling is dat ieder jaar, ook met de nieuwe specials die we gaan opnemen, bijvoorbeeld 6 afleveringen gaan draaien in heel Amerika. Dan heb je ook 4-5 jaar marketing power in het land. En dan vul je ook de zalen. Maar waarom we vooral zijn gaan nadenken om weer terug te gaan naar Amerika, was omdat ons YouTube-kanaal, dat 10% had van de kliks, was Amerika. En die 10% van de kliks, het gaat nu om 75 miljoen views. We zijn coronatijd dat gaan bouwen, dus dat gaat heel snel. Dus toen dachten we, er zijn maar heel veel Amerikanen die klikken. Het is natuurlijk een heel groot land, maar toen zijn we weer contact gaan opnemen met de tv en dat ging via en eerst moeizaam. Toen zagen ze de trailers, toen zagen ze de beelden van de mooie markt van Kerkrade. En ja, ze zeggen, dit product slaat echt heel goed aan bij ons publiek. En een half jaar lang over de contracten gedaan. Dus met Amerikanen 110 pagina's contracten. Is 10 keer op en neer gegaan. Maar ondertussen hebben we denk ik een hele mooie overeenkomst. Om vooral onze liefde voor muziek, onze Parkstadregio internationaal te vertegenwoordigen. En we merken gewoon, wanneer je op de Amerikaanse tv komt, van de week kregen we weer aanbiedingen van Midden-Oosten, et cetera. Dan gaan er heel veel deuren open. Dus daar zijn we heel trots op. 17 augustus staan we op de Markt de Kerkrade. Wellicht gaan we ook nog 18 augustus spelen. Zijn we ook met leuke dingen bezig. En binnenkort het Parkstad Limburg Theater hier. 23 maart staan we met de nieuwe show Parkstad Limburg Theater. We zijn normaal nog normale mensen uit de Parkstad. We werken keihard voor, maar wel met wereldwijde ambities. En ik ben blij dat het opgepikt wordt internationaal.